Verhoezers, schilders en behingers hebben het bezitnaam van het museum in de Bosk in Oranjewoud. Om het werk te kunnen moet alle kunst er eerst uit. We zijn net klaar met de tentoonstelling Facing Nature rond de collectie van de familie De Heus. Die hebben we gisteravond ingepakt. Die gaan vandaag allemaal de deur uit. Dus we hebben een leeg museum en kunnen dus verbouwen. Het is heel vreemd, want je geeft het hele gebouw over aan mensen die er in één keer aan de slag gaan met hamers en beitels en krabbers. Dus het is heel vreemd. Ik moet me nu 2 weken koest houden en dan gaan wij hier weer inrichten. Het is de eerste grote opknapbeurt in het 10-jarig bestaan van Museum Belvedere. Verste subsidie net 3 stichtingen staan voor de kosten van goed €300.000. Een flink deel van die kosten zit in de verbetering van de beveiliging van het museum. Nou, er komt een nieuw alarmsysteem, er komen meer camera's. Er zijn nog meer grote aanpassingen, maar ik wil ook niet te veel in detail treden daarover. Dit museum was al goed beveiligd, maar je probeert altijd te optimaliseren. Ook omdat we in de toekomst toch wel tentoonstellingen willen maken waar topstukken in zitten. En andere musea, zeker buitenlandse musea, die eisen ook dat dan de beveiliging helemaal tip-top in orde is. De schilders, behingers en installateurs moeten stevig doorwerken. Op 18 april is de opening van de eerstvolgende expositie.